Welkom, welkom. Vandaag dat is voor nieuws zijn. Ik hoor dat nieuws op FB. En mogo na nieuwsprogramma vandaag dat is one day. Mogos donanga tanta. Mogos donanga tanta. Want tanta ik kan me want to lezen. Suriname, wij groeten u. Er is heel veel dat gebeurt in Suriname dat u niet weet. Dit gaat op de achtergrond het muziek, want het moet zijn. Het moet er zijn. Dames en heren, look van met takauno. Kijk, het is altijd leuk. Ja? Als je kinderen hebt gemaakt en die kinderen groot worden. Het is altijd leuk als je ziet dat je kinderen groot worden. En je ze een beste opvoeding hebben gegeven. Maar wanneer ze groot zijn geworden, nemen ze hun eigen voeding. Of ze eten te veel saus. Of ze drinken te veel pis. Begrijp je? Waardoor hun verstand in hun polen gaat of hun pick-up. Toch? Maar luister. Van Dijk en Bos nodig. Een getrouwde man. Een getrouwde man. Meneer Luku leeftijd. Ja. De leeftijd is just a number. Huh? Maar een getrouwde man. Een getrouwde man. Een getrouwde man dat hij van wat mij tapadang. Je verstaan? Maar die mensen, minokare wa alata want na wap die mensen, dus dat ben je een mooi smoilsie. Een mooi smoils weet je dat hij? Ab een vriend. Dus dat want ik, nou let van zoeken tame pompom, schreef je dan een zingen. Dat meisje op een sugar daddy. Dus een traman. Wat karaman dat giraf. Een giraf. Na sugar daddy. Dus wat stel voor giraf en roka gold mine den kadati. Je verstaan. Dus 1 week, 2 weken weg, 1 week in de stad. Je begrijpt, dan kan dat toch. Oké. Maar dan, een mooi zie. Een meisje tranga boy. Een meisje tough boy. Een meisje. Cohort bede. Je verstaat aan mij dat. Zijn jullie de klas waar jullie samen taki? Luisteren jullie? Zijn jullie aandachtig? Danielle, waarom? Danielle zit er aan stak, man. Zo wil je op je zetten, dan ga jij op daar zitten. Jullie zijn druk, man. Ik kan mezelf niet horen. Zo. Dat zou gebeuren. Dat mensen hoort beren. Maar nou, even naar toe man, gaat het een beetje moeilijk. Wees maar naar beren. Je begrijpt. Dat is haast niet zo erg. Maar in de kan mensen play een rol en mensen play een rol. Dus dan tegen mensen play een van game dan in bakken. Mi Jezus, jongen. Van spelletje, hoe roep je die spelletjes aan de team waar je play?
Nintendo no. Mario no. Fale kasaneng man. Maar mensen playing game. Maar dan mensen play one truth call verkeerd. Dus dan mensen play een truth call verkeerd. Dat je verstand oké. Dat pasa no go verkeerd. Sugar daddy goldmine. Giraffe. Je verstand. Sakako. Dus die giraffe sakako. Ana sakako dan go na vrouw na osso. Nee. Hij is rechtstreeks gegaan bij Youngblood. Ben denkt dat Youngblood Paula Spang. Woi. Woi. Maar dat ben een probleem. Maar dat jongen lange daar. Maar dat jongen bossie, dat jongen vrede. Dat jongen ora jong beren. Dus Van Dijk, dan denk ik Van Dijk, a jongen vier schrift, waarom toch? Hey, pam pam pam. Het man is gearriveerd. Het man is gearriveerd. Dat het man accepteert dat Sumana shock. Sumana shock. En magele kijkjes is stuipen. Maar dat sugar daddy. Wan play van man. Bako. Hey. Hey, kel. Tamsa. Bako. Sumana lu. Yara man mina man van Paulo. Olo. Je vindt het op. Dan man dat mi aba olo. Dan man dat van yuka aba olo. Dan sugar daddy pika man no tagay. Mi aba bere. Pawaka. Mi pi me ka bere. Ama dat van you pi me ka bere. Mi abe. Dus abe dewa gehaar en getrozo. Wan getrek en gehari. Je verstaan? Dat ano no tete. Samentegi. Sugar daddy. No kanga no wawer arwan kaulo oro. Sugar daddy arema oro. Sugar daddy dat me kap you pampas let zout meti. Maar dan denk taki. Het man zelf aan overdag. Het man is ook een lichter. Dat het man haar hem die pennemes gomit. A jongen. Is hij wat man haar wat oris haar wat pennemes. Mama haar wat oris haar wat pennemes. Met dat dribi. Ja, dan moet ik je eerlijk en dan moet dat dribi. A drama dat me no make van toepassen wat me kan. Want if a man sui kan a oro, is kouru gwe. If a man sui kan a oro, is kouru gwe. Maar wat ik eigenlijk wil, duidelijk wil maken. Dus eigenlijk mijn emotioneel moet me tegen. Moet me zeggen, mijn emotioneel me tegen. Want als een asan, breve me emotioneel echt. Echt, mijn emotioneel. Want zijn ik, hey, mijn emotioneel echt. Wat je kapot, man. Dan ga je in de gevangenis. Dan wat dan? Dan wat dan? Je gaat in de gevangenis, dan wat dan? Huh? Inomanga baby papa want ik kapa, man. If ino look ba fruita na nga srem very man dat I godora may tungka olo godoro. Je gim man keri.
Don beest. Je, die man, die vrouw laiii, kasani. Maar jere, dat no ala, dat is met die man hoor. Mes. Sugar daddy hoor. Kai man oru, kontak van sande, kai man oru, sugar daddy hori. Dan sap suma o jompo ko ina line up. Ine nyanka. I ede anofwer pet. Da ap tiwente a mooi smoisi benam kare alata. Ma a mooi smoisi. O jompo ko ina midi. Da jullie moeten de vechten man. Men na you alatu ko lo base ono. Jullie moeten de vechten. Maar dan ben dat katrama waigo. Maar wega. Dat is aan Penames. Penames was go watch up maar dat kisa timpoti. Akisa alata. Akisa mois moisi. Akisa mois moisi te. Mois moisi begin kreeg van de broeder. Begin van de man. Begin paniek. Atala wan reigwe. Penames. Reigwe jaren. Penames. Reigwe. You know, man, hold on, so one man know each other. Penames. You know, hold on, so one man. I'm only being the steak. I'm only being the steak. Zwaar. Penames. Is weg gegaan. Ja. Snel ook. Maar dat zijn niet. Houwer man. Sugar daddy. Sugar daddy opeteke pototo snel taratanta gwa E H B O. Daar aangekomen hebben de zusters en de broeders en de dokters die tante geholpen. Madame, daar jeppie mooi de doro oso bakadam denk dat pa. Sugar daddy mugwa oso no ayuru lati. Da sugar daddy gwa oso da ma e wakti sugar daddy da penta kay. Shak. So lati kong. Hey Shak, klaar mi nang LA boy. Yere Shak no. Nou, desco toe bij hoor me vanwege ontnuchtering. Me beheer toen en jullie weten niet te liegen, man. Jullie willen liegen voor die vrouwen, maar jullie weten niet te liegen. Wat zijn mijn tegen? Een vrouw in onze vrouw, ben je dat? Dus ik bata. In onze vrouw, ben je dat? Dus ik. Want als mijn epoch, meld de vrouw tegen. Ze heeft zijn naam Chase, Suriname is klein, hè? Maar prettig. Zijn naam dossier kontakken. Chaque de bezig van de kote kape kapu mitak mi gado. Dus afas van pale dan malibeng. Maar wat ik duidelijk wil maken met dit. Heren, kijk hoeveel vrouwen er zijn. Heren, kijk hoeveel woningen er zijn dan kerken. Misschien begrijpen jullie niet. Daarom die heren en mijn klas. Ik wil jullie duidelijk maken vandaag. We gaan om niemand vechten. Geen tolly, geen meer. Gaan we vechten. Want het is niet nodig. Het is helemaal niet nodig om te vechten. Om een ons of een pond. Want Sanning. Je vecht en je hele carrière gaat naar de maan. Wanneer je bent opgesloten, dan ga je beseffen
Want dan ga je zitten met meerdere. Je gaat zitten met meerdere mannen. Waar jij denkt dat jij gangster bent, ben je een koude poes. Je bent een poes. Ik wil jullie vragen, heel rustig. Als je een ander man hebt gezien bij die vrouw, en die man beweert dat hij de man is van die vrouw, dan moet je gewoon schuiven. Je weet niet waarom het geluk, je weet niet waarom Jezus, je weet niet waarom de bakawanfi, in de stad zijn de mek de hobby a chari go dape mekishi taka vrouw na wan timois mois igwa alata. Je moet dat ding gewoon laten. Laat ze lopen naar de. Inego jugu jugu, inego do nothing later dat ding. Dames en heren, en dat was Van Dijk. Dames en heren, Noah Spangokong. De topic van vandaag zal mij een chakon bakken uit. Want het topic is Beko Safrikba. Niemand sprak meer erover. Ja, dus mij een chare kon bakken. Dames en heren, er werd een filmpje rond naar iedereen's telefoon. De Android-telefoon van Suriname werd het rondgestrooid. Dat een zekere Giannie rode minta. Dus Rede Minta of me is een player. Dus samen tegen Rede Minta nou een player no one baby. Rede Minta is een player. Almere groetje terug, schat. Maar Mogua finfinie Rede Minta. Rede Minta. Hey! Hoe zou ik geval voor Vincent toch? Vincent hebt sleutel. Vincent Chuckie. Vincent Chuckie. Vincent sabe baya dagu ook toe dat. Weet je? Dagu nooit no blad, dat is sectaire. Dat wordt dat Vincent baya dagu. Maar ik wil niet naar Vincent eigenlijk. Het gaat niet om Vincent. Je ziet dat Vincent met de gewoon mooi gespierde. Ja? Mooi gespierde, mooi. Weet je? Meisje Kenny. Gado. Rodaminta. Rodaminta is secondary. Maar secondary no sabi na dat montaki. Rodaminta you tranga moro kou Bobby. Me luka film even. Want so mes Kenny toch? Giannie. Wat is er? Dat mensen weer een tien ros gobruko. Nanga wan crema. Oh, awan say waka. Je ziet dat apwa lekti mapi ma futu hè. Awan say waka guadoro say. Apwa lekti mapi ma futu. En bote grit. Toch? Oké. Wat rij je? Een chef no? Ja tanta waka gua fese. Men luku even. Wel, van mapa de sobo inya sukri wantis hobia. Oké. Giannie, oh nou was chef ja. Luku Giannie. Mi gado wakte even. Dus dat tak ja doro say dat trawai waka kong. Dus die men luka kino dat men luku denki van tak. Zij sa eigenlijk. Maar Giannie pot even zo sorry.
Giannie pot de vis is tot sorry. Tak, wat doe je hier? Nee, hey. Ga weg, gwe. Maar trouwens, nou, want ik weet niet wat Giannie aan haar heeft verteld. Begrijp je de situatie? Kunnen jullie de klas nog volgen? Laat me jullie horen. Kunnen jullie de klas nog volgen? Meneer Van der Leeuw, kunt u het nog volgen? Antoni, kan je het nog volgen? Kunnen jullie het nog volgen? Ja, anders moet ik een pauze inlassen. Jullie kunnen nog volgen? Mooi. Dus instelling voor Giannie mee. We gaan door, ja. Go full house. Jij bent ook een pampa. Dat Giannie tatoeage was no. Biden Giannie pot sleeve. Wanse je anunagwe so. Wanse je futu de yo koiti. Giannie. Wat dat is? Wat weet is maar die zegt bonu kapu. So Giannie kochi mi yara. Alla some people what is if you didn't have the camp no yes sketchy. Yani the country me snoop fianga kauro. Snoop. Akka. Ne country me ja. Kasani ya do it kasani there. No I make it matter be. Don't base. Yeah. Dan Kasan Godoro. Wacht even, dus trouwen naar Dorothy, wat ze weer een ros miniskirt. Fanny, attackie, ik wil zien dat je in je auto instapt. Dat wat dat meisje dat. Maar even. Dat meisje, wat kan gaan met dat meisje? Is van meisje Paula Brady? Je hebt niet gekeken, hè? Je moet er weer kijken. Kijk. Zo Paula Brady, ja. Dus dat meisje op je voet gaan toe. Je zit daar bij go mee. Je begrijpt? Even. Je zit daar bij go mee. Je zit daar? Oké. Maar dat is nog geen probleem. Iedereen zijn ding. Elke pot heeft zijn deksel. Dat? Mooi. Praat tot daar. En dat was dat je een respect trouwens dat je zit aan company of zo. Je zit aan een je weet toch, bonbon dat ben je zit aan graniet dat ben. Graniet stone dat ben. Je begrijpt. Biji poort, dus awan die ze aan op die hek poort sam. Vincent ben op een klek. Nee. Je zit aan machine, daarna die zit Woi, maar dat fin van Torie. We gaan die telefoon wegzetten. En fin van Torie. Dat ook kan nou. Giannie is erger dan Vincent. Vincent, je bent niet meer in de klasse van 3. Vincent, je bent gezakt. We moeten iemand vinden, zei doe moro. En we hebben het gevonden. Vincent had 1 vrouw. En die andere die zijn nagel doet. Hoe vergeet dat hij niet meer poeren uit dat koude prullenmaand. Mi e poeren, ja. Mi kan poeren en me poeren toe. Toch? Mooi. Prullenmaand, hoe gaat poer Vincent, ben ik doen nangara. Kan je nog heugen? Oké, we zijn vergeten. Ik niet. Oké, mooi. Maar dat zijn nou.
Giannie, ready minta. Die sap knopsleutel. Vijf keer een rolpoortsleutel. Wat is dat ding? Giannie drukken de knop en de poort gaat openen. Dat is een trapje hoger. En een poort nog keren. En ook aan op die poort is een grote poort. Poorten weet je met kilo. Ja, begrijp. Maar, waarom ik zeg dat Rediminta tof is? Rediminta heeft zijn vrouw. Mina wan kara ne fa vrouw, want tanga dat schrijft mabi. Mam no kara ne fa vrouw. Ja? A vrouw weer ook aan waterkant. Dus dat na edewang. De met ak waterkant aan hoort. Tak er ook connect. A de ting sanda peyere. Nee. Nee. Giannie vrouw werkt aan de waterkant. Oké. Maar als dat zijn, I was een film. Filminta. Filminta. Na city. Voor Rosatina. Je begrijpt. Filminta. Een city van Rosatina. En Filminta. Behoor Fossie. Na een rode minta. Dat na Giannie. Ja, Torie. Torie, bang. En dan papa ook stuf neem bakken no soko beetje bellen mij. Oh. Hey. Oh, zeg ik heb een last van. Hey, Coco, wat is dat? Schrijf op, man. Je wil alleen maar afkijken. Daarom leer je niet, man. En je moeder heeft nog niet betaald hoor. Waar is... Laat me die stroken zien. Ah, ga je sturen voor de inspectie? Ja. Dus... Kom luku FUD in een les. Wie was er eerst? Wie had Giannie eerst genomen? Wie was er eerst? Is dat Filminta of Rosatina? Wie was er eerst? Ik look even naar kalestok, man. Jullie komen me niet ophouden hier zo. Gedonder met hoop dingen. Wie was er eerst? Die vrouw van Giannie Minokare en gaat jullie geven. En afdelen line-up. Maar we moeten wel weten. Kijk, wanneer er wordt gesproken, wanneer een les wordt gegeven, moeten we wel het definitief van de zaak weten dat Giannie een vrouw heeft. Dat wil zeggen, Giannie heeft 2 buitenvrouwen. Giannie speelt geen dam, hij speelt geen schaken, hij speelt mens, erger je niet. Filminta zo, oké, mooi, mooi. Dus Filminta bij de city. Filminta naar city voor Rosatina. Namia Timonchi Golo. Rosatina F City van Filminta. Je begrijpt. En dan Rosatina kon je wel op vinden. Want Giannie werkt bij Tek. Is op de koude prespe kan go teken meneer Karning. Begrijp je? Meneer Karning. Maar waar je kan gaan tikken, we begrijpen me toch, waar je kan gaan tikken. Danielle, geef antwoord. Waar je kan gaan tikken, ja.
Giannie werk waar je kan gaan tikken. Jij begrijpt, je vindt niet 10 euro if je go max. Je vindt niet 10 euro if je go weten. Dan dat je bowie schrijft op. Ja? Giannie gaat. Nee, hij gaat niet even vreemd. Dat is vreemd. Gaat niet vreemd. Giannie hoort tigri nog aan. Dat best hij goed Vincent nog door hoor. Vincent, kan go chibri. Vincent nou eigenlijk bong eten. Vincent nou bong eten. Bong. Maar het gaat niet om Vincent. Je kan go tikken toch. Je weet toch, Giannie Roko, dat pepe kan tikken. Oké. Dat zou toch gebeuren. Filamita. Nee, aan een piano les. Maar jij moet gaan naar een piano. Zijn we op de zingende school? Zijn we op de muziekvak instrumentele afdeling? Blokfluit in hoor. Kom geen zomaar dingen zeggen hoor. Giannie vliegt nog niet. Zeg geen domme dingen. Moet geen domme dingen zeggen. Jullie moeten leren wat ik jullie leer. Jullie moeten geen domme dingen suggereren. Giannie vliegt niet. Hij loopt nog, man. Hij loopt. Oké. Sango gebeuren. Wat hij met dat mijn tak boont op. Dat veel minta in denk dat Rosatina kan geen werk vinden. Dat Rosatina, actie veel minta, kan je niet een werk voor me zoeken. Want veel minta nooit met Rosatina zie Giannie. Dus, want ik denk dat Giannie, hij snoepen naar Giannie, bato. Hij snoepen. Want ik zei per Rosatina, veel minta. Ik zei per veel minta, ook ter Roko. Maar ik ga de naam niet roepen. Kolonisteweg. Ja? Je werkt daarmee goed. I know, it's not a problem. If I no kolonisteweg, dan een kerkkampweg. Maar, meneer Karne. Oké. Dat Sani. Dat vele meters attackie. Oké, is goed. Ik zal dan een werk voor je zoeken. Omdat je naar mijn debu city. Dan moet zoeken waar ook je. Maar tanga langa die me zoeken je. Dat je ook toe moet zoeken. Ja? Je ook toe moet zoeken. Want tanga langa na je abe van nodig. Ja? En pardon. Ze gaan me wat? Wie? Suriname hier. Ik. Even. Make it come na ene. So ma wani de. Make them come. Making them come na ene. Kon take them de. Kon take them de. Minero kan scouten. Minero kan scouten. De familie kompe. De familie kompe. Ouyere no same singi. Ouyere no same singi. Wogo very wetty. Wogo very wetty. Make you body ding. Oh body ding. Make them take den kans. Who take den kans. Wat to call me vrede sang. Luister up. Je handen heeft niet gebeven, no? Dat je dat hebt geschreven. Je handen heeft niet gebeven. Kan je denken met wat straat met lukken om me, no? Me? Over my dead body. Maar we gaan door. Oké. Dan. Hey, me tanga die stuff. Even.
Godoro. De Sanasani of City is Sukuroko. Maar hij denkt dat Giannie komt in de af. Giannie moest doorwerken. Want je hebt de tikkers aan je roken aan een mountain toch, je weet toch. En van Giannie naar manager. De soort wet boy is hier in hier. En kijk, de tikker jongen. Nee, you're not manager. You're not manager himself, manager. Dus dan stel je voor. Dan, Filipina. Actie Giannie wan roko. Die rosse tina. Dat is aan mij tegen. Da actie Giannie dik bakbanai Giannie. Dat hij Giannie dat een vriendin van me zoekt naar een werk. Kan je niet wat voor de regelen? Want ze zoekt echt naar iets. Regel wat voor de dag. Ja pa. Ga je wat voor de regelen pa. Samen tegen pa dat lammer er zit is zo snel met tikken. Ja, ik heb geen foto van er op dit ogenblik, maar ik ga er voor je sturen. Meisje, biggie probleem in doen. Biggie probleem, je pot je schrijven voor zijn nieuw city gonna, you man. You wanna lady? Daniela, waar watch je man? Jullie doen van veel feestje te bakken zijn naar ook hoe doet dat niet? Ah! Maar dan luister dan. Dan, in de Filipina zijn we op die roze tina. Ik heb een werk van je gevonden. Je moet naar zo'n heer zoeken en wanneer je gaat, hij heet Giannie. Hij heet Giannie. En dan ga je hem vragen. En je moet hem zeggen. Ik, Filipina, heeft je gestuurd. Je city. Woi, mi Paula. Mi, sa make it. Bisa make me complete me vrouw nummer jij nyanka. Kompe? Nee man, you know kan take me vrouw nummer, maar you know mag op me vrouw nummer 5 trefie. Je hebt me koule vrouw nummer in die telefoon, me kapi ma pam pam. Je begrijpt? Misa, als dat de wa mooi sani, me vrouw op kompe nummer. What is that? Me gek geworden of zo, me baksie papa dat koule muur, give to. Je bent niet gek. Zou je doen aan mijn nummer in je telefoon? Gaat het niet worden. Maar oké, attorney gwanga dat hij. Dan heeft dat Giannie een meisje. Dan kan dat meisje wel alleen koude strakheid go. Want je ziet ook een fladder, wampje zo. Maar dat meisje wil alleen strak go. Rosse tina wil alleen strakke lijn go. Giannie heeft er meteen in dienst genomen. Je moet sawa losanieren. Je moet tekst doen. Je moet weten te typen. Ze willen je snelheid kennen. Ze willen dat kennen. Ze willen weten hoe je doet. Giannie heeft gezegd, je kan direct komen. En toen ze in dienst is gekomen, hoefde ze niet voor proeftijd. Ze is direct in dienst gekomen. Giannie is manager. Manager. Manager kan we voeren jaren en dan directora jaren. Tamango na directora man tegen de tot oké maar bas maar dit voor das maar dit strang. Ja? Oké. Dat is aan tegen. Ze is in dienst genomen, mooi. Hoe is dat, Torie? Trouwens, ik heb alle dingen.
Dus if de tak dan Filipina, Rosatina, en po Filipina tak yere. Mimitanga jonge Giannie, zij zet me go. En Giannie tegen me geven Aroko. Ik wil je bedanken met de naam van Jezus. Want een meisje pot in een bakken en de Giannie naar manager. Me kan trong vloer operator. Je begrijpt? Mega meisje leti. Ja toch? Mega meisje leti. Want jullie Filipina, jij hebt me niet gezegd dat je Giannie leed. Je hebt me niet gezegd dat Giannie en je gaat. Je hebt me niet gezegd toch? Hoe kan je me niet zeggen? Je hebt me niet gezegd. Je hebt me niet gezegd ook dat Giannie soms je Papi, lekker! Woi! Jij begrijpt! Dus, houden jullie op. Houden jullie op met jullie dingen. If you not Debo City tegen City dat je in Nijamang, dan denk ik zeker dat ze zo'n fout niet zou maken. If na you Debo City aan de boom elkaar fout dat is. Ja? Oké. We gaan door in de materie. Mooi. Dan nou. Rosatina teken kans. Niet wetende dat Filipina die na line-up. Maar van Giannie nangen kom no kos Giannie. Van Giannie nangen buguru toli. Je begrijpt? Dan stel je voor een meisje loba sani. Maar ik denk van wat los maar de na line-up. Suriname is klein, une te met een goede zanin. Dan, zijn gebeuren. Sma e shigilani e gona Filipina. Filipina i guaroko, gewoon, Filipina i mopoko, Filipina i dresani. Giannie heeft sleutel, poort en deursleutel van Filipina. Dus daar ga je vrij en blij. Vrij en blij. Zingen wij. Giannie, lieve melodie. Je begrijpt. Maar nu van Giannie vindt Rosatina. Komt hij een beetje laat aan de andere kant. Dat is geen probleem. En tijdens schaften. Als ik manager ben, kan ik met je een beetje langer schaften toch? Op mijn kantoor. Want Rosatina gaat voor alles op alles. Want I want een floor manager. Floor manager, wist dat in het toilet iemand naar me mag. Wist dat zij, want je hebt voor een muur, na een skoto, je hebt 1,50. Wist na na muur, iemand naar me in mag. Want floor manager, me de let naar zeggen. Dat was mijn pingie. Dat was maar wat toen lagi one day niet. Want toen lagi sma day niet. Oh Giannie, want toen lagi one day. En Giannie de lagi one day niet roko pressie. Me kota luku dat Giannie de lagi one day niet roko pressie. Dan nou zou het gebeuren. De lagi one tegen meisje tak. Hey, Adeja. He is on the corner. You can go. He is there. I
I saw his car. What I was telling you, you can't think about it, eh? Een meisje te kijken swift. Een meisje rijdt lange neef zit zo. Dat meisje Chuckie. Een meisje make me vreselijk emotioneel. Ja? Dat betekent een meisje make me vreselijk emotioneel. Dat meisje, dus een moment dat stopt dat het op. Dat ik denk, moro's mijn tante van Giannie, dat was pas van, dus maar op haar poort. Hey. Ik ben echt emotioneel gemaakt. Met tegen van mensen door de gaan mensen. Why? Why? My girlfriend? Why? Oh my god. Oh, de Filipina. Meisje, meisje. Gotapa Giannie. Je begrijpt. Meisje, Gotapa Giannie. Karamanka Doro. Je ziet hem ook aan een korte broek. Want met lange broek ga je naar het werk. Je gaat met hem naar het werk. Je gaat met hem naar het werk. Lange broek, nu heb je korte broek. Wat is met je? Wat doe je hier? Is mijn vriendin. Ik bedoel dat je je vrienden en Giannie voor mijn papa. Dat zou ik doen. Ik ben de film meisje, dat kom naar binnen. Kom naar binnen, Giannie, jij ook. Kom naar binnen. Mijn papa, je wil 2 vrouwen. Oké, 1 in je gezicht en die andere op je tol. Ik ben voor mijn papa, Giannie. Ik ben de vrouw. Ik ben dan een beetje bari. Nee, je wil 2 vrouwen. Dus je hebt 3 vrouwen niet dan. Dan gaan we kaffe je weghalen. Klaar, het wordt gewoon een trio met dat je wel. Maar Vincent bepaalde maar heb zucht toch? Vincent bepaalde maar greedy. Want Giannie, jullie lenen Giannie aan. Jullie dat je gaat verder Giannie. Nou Giannie, vrouw kon sabi. En moro probleem. Hey. Moro probleem. En Giannie ging buiten huis aan. Dat zei buiten huis. Dan heb Giannie te kijken. Oké. Ik wil bij je buiten huis. Look Giannie nog. Nee, voorlopig kan ik niet. Giannie, ja, dekati op kolo boy. Ja, dekati. Heb je niet gezien wat vorige week is gebeurd? Ja, dekati. Oh, dus if next time gebeurt, ik weet dat doe toe. Giannie, ik wil met je lopen, boy, pa. Ik wil met jou lopen, Vincent. Ja, dus Giannie, Vincent, Chuckie. Wij drietjes gaan op straat gaan. Ik wil het met jullie nemen. Ja, man. Ik wil het echt met jullie nemen. Ik wil het echt, jullie maken me echt emotioneel. Ik wil het echt met jullie nemen. Ik wil het vreselijk met jullie nemen. Echt met Hego. Ik wil het echt met jullie nemen. Ik wil het echt met Hego. Echt. Wat ik ken aan houden. Ja, man. Ik wil ook mijn vriend Barbara erbij betrekken. Dat we samen met jullie lopen. Ik wil echt met jullie lopen. Kijk, wij zijn landelijk, maar jullie zijn wereldwijd. Jullie zijn wereldwijd. Aan de kanten. Geen mankering. Pembe dek mi wereld, ook geen mankering. Met eigen. Maar Giannie. Je kan nergens heen gaan. Ik heb helemaal geen oplossing voor je, Mipa. Ik heb helemaal geen oplossing. De enige oplossing wat ik voor je heb, je moet beide laten. Want die ene vrouw die aan de waterkant werkt, ik zou haar houden. Ik zou haar echt houden. Want collega, Chuckie, Filipina, Kamsa. Maar waterkant. En hij area, Giannie, denk aan Torie. Giannie. Ik weet niet wat ik moet zeggen. Maar ik wil wel bij deze
de mensen vragen om voorzichtig te zijn met jullie vriendinnen. En als je naai een man en je vriendin tegen vriendin tak dapen na midden. Want meneer die heb je ook de schuld. Want ze wist het. Ze heeft de kans genomen voor floor manager. Jullie kunnen dat niet uitschelden. Ja? Dames en heren. Tot slot deze lezing. Mag ik jullie allemaal bedanken. Voor deze warme, ontluchtige vrijdag. Kijk daar, iemand schreef, want de jongens van de klas schreef. De probleem van de vrouw is de vrouw zelf. U hebt helemaal gelijk. Maar de probleem van de man is ook de man zelf. Want soms lijden mannen ook. Ja toch? Je kop beneden wil voor je denken dan die koude hersenen van je boven. Ja toch? Maar ik ga niet in discussie met u treden. Omdat dat voor een andere keer is. Maar velen van jullie, en ik moet mezelf ook bij betrekken. Soms wil mijn kop denken, maar ik straf mijn kop. Want mijn hersenen hebben meer. En ik moet weten wat aan mijn hersenen is dan aan mijn kop. Begrijp je? Dus vandaar, mijn kop is al bezet. Het heeft 2 vrouwen. Ik wil niet meer op straat. Ik wil niet meer op straat zijn. Maar als één zo'n huid gooit en je hebt genoeg. Want hoe ik 2 vrouwen heb. Die ene die komt. Je moet beide vrouwen kunnen onderhouden. Maar kijk. Mijn probleem is groot. Sorry. Je moet die 2 vrouwen kunnen onderhouden ook. Hoor. Je moet niet mij alleen onderhouden. Je bent gek nou? Als ik naar Amerika wil gaan, moeten die 2 vrouwen mee. Ja toch? Ja. Je gaat tikken betalen. Je moet goed in je centjes zijn hoor. Je moet geen grappen maken. Kom met me hier zo met je kadingen. Nee. Ik ben moeilijk hoor. Ik ben moeilijk. Weet je? Dus daarom ben ik van de kerk. Grote stadkerk. Ja. Beetje church. Weet je? Kathedraal Basiliek Torie. Begrijp je? Maar ik wil aan jullie heren en dames vragen. Namens de dienst en de schoolhoofd. Dat jullie het rustig aannemen. Is al schrikkeljaar zoveel gebeurd. Je moet goed zijn. Dus ik weet niet wat dat ding is van jullie nu, boy. Ik weet gewoon niet wat dat ding van jullie is. Maar ik ga het op een ander topic brengen. Ja, dan gaan we dan praten over. Maar dan wat ga ik doen? Ik wil een dame erbij hebben in die live dan. Maar het gaat geen kinderseks zijn hoor. Dus dan wil ik vragen vanaf 22 jaar naar boven. Het gaat op een zaterdag zijn, ja? Mooi. Want het gaat ook laat beginnen. 7 uur 's avonds. En, hey. 7 uur 's avonds, Surinaamse tijd. Is weekend, meester. Wat gaan we doen? Op de grond liggen. Wat gaan we doen? Op de grond liggen. Met dat jawel. Jere. Wat heeft iemand geschreven? Lekker heerlijk. Wat? Luister met dat je me nog goed op een materie. We gaan nog erover hebben. Mag ik jullie bedanken, dames en heren. Ik ben heel blij dat jullie zijn gekomen. Ik vind het minder dat jullie weggaan. Maar ik vind het heel leuk dat jullie hebben geluisterd. En dat jullie de fouten hier niet moeten maken.
Kijk, ik kom niet naar iets. Ja, ik kom niet hier zo om jullie iets uit te leggen. En dan nemen jullie niet. Jullie moeten nemen. Want het mag niet met jou gebeuren. Ja? En het is een pokoe play op je golo. Je mag, maar je hoeft niet. Toch? Je mag, maar je hoeft niet. Lek familie ja. Amatak brade pola mi dat brade wat na mi abeng.